Van Basten lulk op zijn eigen ploeg. FVC strijdt om kampioenschap in de eerste klasse. En verrassende rentree, vierlepper Age Hulder. Het is manje, trek je mooie, dit is de sport in Boppenslag. Goejoen, in het komende liedje loeren in dit programma omtinken van de wichtigste Frieske sport van het oude weekend. Maar voetbal, vierleppen, keert ze in zijn tonnen en ek het laatste nijs oer us derk. Dat al hier nou eerst het betellen voetbal. Slap, ongeïnteresseerd en inspiratieloos. Het ben samen wat worden van trainer Marco van Basten na ouderin van de laatste competitiewedstrijd van het seizoen in Roda JC. Heerenveen verleer juster in Kerkrade, maar hele wol de play-offs voor Europees voetbal. Maar Van Basten wie na ouderin net te spreken over het optreden van zijn ploeg. Het slap, ongeïnteresseerd. Als je zo betaald voetbal wil spelen, dan moet je wat anders gaan doen, vind ik. En Sagiet Van Basten nogal even terug. Nee, hij is net bepaald blied, maar de instelling en het spul van zijn ploeg. En broekt daarvoor pittige winnen. Ik vind de manier waarop wij vandaag ons hebben gekwalificeerd, vind ik bijna onacceptabel. Ja, er zijn nogal wat woorden, maar... Kun je daar een beetje in vinden? Over de wedstrijd van vandaag kan ik me daar wel in vinden, ja, want ik vond het ook niet goed. En dan heeft hij het wel goed omschreven, denk ik. Ja, als we zo spelen in de play-offs, dan gaat het niet lukken, dat is duidelijk. De Heerenveen in de wedstrijd in Ajax of PSV wol fantastisch voetballen in. Dit is het in de wedstrijd ploegen uit het rochte rijtje Lisse. Zoals juster in Roda JC. Onbegrijpelijk, Sagiet Van Basten nog wel even terug. Is het dan futloos, inspiratieloos? Zijn dat dan woorden die bij u naar boven komen? Ja, klopt. Ja. Moet je je misschien zelfs wel schamen? Ja, dat zou je inderdaad wel goed kunnen afvragen, ja. In de topploegen speelt de ploeg goed. In de op papier mindere ploegen is het min en speelt het Heerenveen om nog maar wat krachttermen te broeken, arrogant. Of, zoals Van Basten het neemt... Ik denk dat ze het een beetje in een bol hebben gekregen misschien of zo. Althans, daar lijkt het op, want ik zou het anders ook niet kunnen verklaren. Er wordt op zich wel redelijk getraind. Maar als je dan zo'n wedstrijd vandaag ziet, met het gemak waar ze het veld mee in staan, het gemak waar ze zeg maar, de duels ingaan en hun man laten lopen of niet kort zitten, ja dat verbaast mij. Nee, maar merk je dat van voor de wedstrijd al? Dat er weinig inspiratie of inzet is? Of, Nee, natuurlijk niet. Natuurlijk merk je dat niet. Iedereen wil ervoor gaan. Je weet dat je het in eigen handen hebt, dat je moet winnen. En dat hebben we ook geprobeerd. Alleen is dat vandaag niet gelukt en was het spel ook niet goed. Hebben de spelers daar zelf dan een verklaring voor? Je zou bijna zeggen, ze hebben zin in vakantie of zo? Ja, dat lijkt er wel op, ja. Ik heb ook geen idee. Ik zal er morgen eens met ze over gaan praten. En dus is de vraag onder spelers als ze dit aast in de play-offs in FC Utrecht omdraaien kunnen. Maar nog steeds heb ik wel vertrouwen in dat wij donderdag en zondag gewoon goed mee kunnen doen in de play-offs. Maar wat baseer je dat op? Nou, dat baseer ik ook op de wedstrijd van vorige week tegen Utrecht, waarin je heel veel kansen krijgt, er niet de kansen afmaakt. En in de uitwedstrijd tegen Utrecht zijn we ook niet te veel mindere ploeg geweest. Dus, en dan is de play-offs weer een heel andere manier van spelen. Dan kan het echt alle kanten op. Om nog maar eens een cliché weer te gebruiken. Maar dat is echt zo. En dus ik denk dat we nog steeds kans hebben. Gaat dat tijdens de play-offs straks anders dan? Gaat het anders? Ja, dat moet wel. Als je nog iets wilt betekenen in die play-offs, dan moet het anders. Heeft deze ploeg karakter? Ja, die heeft karakter genoeg. We hebben een moeilijke periode gehad. We stonden met een punt boven de degradatieplaatsen. Dus als je ziet hoe dat we daaruit zijn geknokt en dat we toch nog play-offs hebben behaald met een gelukje weliswaar. Maar dan denk ik dat de ploeg wel genoeg karakter heeft. Ja. Ja, jullie hebben niet te hoog in je bol gekregen. Nee, waarom zouden we? We weten van waar we komen. We komen van heel ver. Alleen vandaag was het niet goed. De spelers kunnen vanzelfs moeilijk zitten dat ze er geen vertrouwen meer in hebben. Van Basten zijn vertrouwen liek wel zakken naar het nulpunt. Als wij een klein beetje niveau halen van vandaag, dan kunnen we het beter schriftelijk afdoen, denk ik. Want dat was echt zinloos. Dat besluit wonen we in deze reportage nog even waarom zijn op de reguliere competitie. Ja, ik wil nog even terugkijken naar het seizoen en zo, maar Eredivisie, maar heeft u daar nog zin in? Ik heb er geen zin in, nee. Nu niet. Doen we dan nog een keer, bedankt. Ja, okay.
Meer voetbal dan, want in de eerste klasse F bij het amateurvoetbal is het razendspannend. Juster wie het namelijk de dag van de beslissing. Erika en het Ljouwerter FVC hebben beide op de laatste speeldag liekevolle punten. Erika maakt op bezoek bij het Ljouwerter Lac Frisia en FVC maakt naar Velocitas in Grains. Waar promoveert het er naar de haatklasse? Dat is de vraag. Is het Erika of toch nog FVC? Stadion Stadspark in Grains. Daar moest het juster gebeuren van trainer Bert Hollander in zijn ploeg. De tegenstander is Velocitas. De Grainser ploeg had een striem in seizoen draait, staat kansloos onderaan en is ondertussen ook al degradeerd. Een makje voor de Ljouters, zo je dus zeggen. Maar er is ook druk, want concurrent Erika speelt op hetzelfde moment in Ljouwt in Frisia. Winnen de Drenten, dan moet FVC ook winnen om op een deal de eerste plek te komen met Erika. In dat geval spelen de beide ploegen een beslissingswedstrijd om het kampioenschap. Zit er maar de spanning? Geen spanning. Gezonde spanning. Gezonde spanning. FVC is net compleet. De ploeg mist 3 basisspelers, waaronder onvaller René Hoen, die geblesseerd is. Wat dat omgeeft, binnen de Ljouters net op haar sterkst. Maar FVC zit vol vuur, want wat zou het een geweldige stunt wezen. Dat na Cambuur en Ares FVC sportief succes boekt. Ja, dat klopt. Ares die moet er nog voor natuurlijk, best of 7. En ja, wij vandaag. Velocitas is gedegradeerd. Willen nemen afscheid van een aantal jongens, willen er toch nog even voor gaan. Nou, dan moeten wij moeten zorgen dat we vandaag winnen. En dan moet ik 4:15 zien of onze buren van Frisia ons hebben kunnen helpen. Ja, en dat moeten we afwachten. Maar we moeten eerst zelf doen, dus we moeten winnen vandaag. Als jullie dus binnen een kwartier een goal maken, nou, dan zakt het bij ons in. Dus dat is eigenlijk de doelstelling, dat we proberen snel te scoren. Een rappe goal, dat is dus het strijdplan. En de mannen hebben goed luisteren naar trainer Hollander, want de wedstrijd is amper een minuut oud als deze onval er is. Werd opzet via rechterverdediger Rick Jansma, prachtig hakje van Robin Hollander. Jordi Verloon die shit, keeper die nog pareert en daar is Hollander. 1 minuut spelen, FVC al op een 1-0 vastsprong. Het ultieme scenario om deze kampioenswedstrijd maar te beginnen. En de vreugde is dan echt grut. En FVC zet terug. Dit is de sterke rechteronvaller Ruud Algra. Maar de voorzet en die komt wat ongelukkig op de voeten van verdediger Raymond Siebers. Dankjewel, zei het FVC. Binnen een paar minuten is het 2-0 voor de Ljouters. En dan rint de wedstrijd dus, zo hopen we dat hier in een soe. Sjochtek, clubicoon, fraai dostissie Gerard Verloon. En dan is het zelfs de vraag, wat gebeurt er bij Frisia, Tjen Erika in Ljouwert? En daar is de ontjouwing echt gunstig voor FVC, want het is Frisia dat wit te scoren na een goed jaloeren spieren is het hier Leon Idema die de Frisianen op een 1-0 vastsprong zet. Het plaatsje valt precies in elkaar nota. En FVC ziet het ook weer de onval, altijd via die sterke Ruud Algra. En die weet hier de keeper van Velocitas Arnold Boer op een nij te passeren. En zo gaat FVC de wedstrijd voor het skoft eens binnen 20 minuten al vol slijn in de knip. Trainer Michael, wat zei je zo nice uit Ljouwt? Nee. 1-0! Ja! 1-0 dus van Frisia. En 4-4 bij het skoft van FVC in Velocitas. De Ljouters lieten niks lezen. In zijn oerklasse de Grainses ek in de tweede helte. En er komen nog een aantal goals bij. Hier is het op een ei Ruud Algra. Passeert prachtig de keeper. Krijgt nog een cake van de verdediger. Maar de bal leidt in het net. En zo bouwt FVC de score stadig gewoon uit. En bij Frisia, daar binnen ontjouwing zeer gunstig voor FVC. Want hier is het, good old Koos Wetting, maar zijn 296ste goal. En hij zorgt ervoor dat Frisia op een 2-0 vastsprong komt. FVC-trainer Bert Hollander heeft hem nog Safan aan. Die telefoon bleef in de boeze, maar hij kent vanzelf net litten. En onderhoudt contacten met het veld van Frisia. 3-0! 3-0! De Ljouters winnen met 8-2 bij Velocitas. Erika verliest met 3-0 bij Frisia. En FVC keert weer om in de haatklasse. Ik ben er net voor gekomen. Nee, dit is super. Ik ging net verwacht dat de Frisia won, maar ik heb nog een kan bier heen. Dat mag wel oprekken. Geweldig dit, joh. Super. Ik denk dat het niet rekenen hier. En dan zelf ook nog super gewoon goed winnen, geweldig. Wat kan u keer, dat kun je weg. Dat was toe, valt in de hoofdklasse. Tjaka!
Er stond nog even voor de Volslojens. FVC dus kampioen van de eerste klasse. Met 3 punten meer als de nummer 2 Erika. En tegemoet met Erika en Achilles speelt ik de nummer 4. En dat is de jouwer na competitie voor promotie naar de haatklasse. Onderin is OMB Utrecht als 1 na laatste eindigen. En is daarmee degraderen naar de tweede klasse. Erwin Seinstra van Dron Riep is takomwaasje assistent van skierzochter Björn Kuipers bij de Europa League finale. Die finale die het spelen wordt in Amsterdam gaat tussen Chelsea en Benfica. Het is een topseizoen voor het team van Björn Kuipers, der Erwin Seinstra deel van uitmakkert. Zo kregen ze onder oren ook al de hele finale van de Champions League en zijn ze deze zomer actief op de Confederations Cup in Brazilië. Liewe Westra had snel de eerste etappe in de Ronde van Californië won. De teamster wie in de grootste hutfietswedstrijd in Amerika na 164 kilometer in de eindsprint rapper als de Spanjaard Francisco Manchego. De Ronde van Californië dwarrelt nog onder mijn snijn en op vreed werd er nog een tijdrit rijden over 22 kilometer en dat is de specialiteit van de Nederlandse kampioen Liewe Westra. In Boetenpost is sneeuwen het vierliepseizoen uit aanzet. Voor alle liepers de eerste test om te zien of de wintertraining vertuten die in het. Voor Age Hulder van Burgum wie deze wedstrijd extra speciaal. De houder van het Fries juniorenrecord die het oude seizoen onderkomt. Met een zwiere ankelblessure. Sneeuwen maakt Hulder een opmerkelijke comeback. Age Hulder wordt zien als grut talent. Bij de jongens leefde hij in 2010 al oer de 90 meter. 90 meter 24. En dat is nog altijd het Nederlands record. Even weer rond naar 1 augustus 2011. In zijn eerste jaar bij de junioren won hij voordaliks het NK. Met 90 meter 90. Een Fries record. En vanzelf skepte dat voor verliezen hier grote verwachtings. Maar het andere seizoen weer in juni al oer, door een zwiere ankelblessure. Je doet er niks om. Ik bedoel, daar kan ik wel om treuren, ja, maar ik had nog 2 hier. Dus ik bedoel, voor mij nog kans genoeg. Die er nog lezen die ik nog wel graag pakken wil, dus daar geven we nog voor. We gaan een manier gaan. Het is een seizoen waar je kwijt bent. Dus, ja, ik ben blij dat het er weer voor is. Die eerste wedstrijd, viel dat wat neuwer? Ja, dat viel inderdaad wel neuwer. Maar het is net heel oors, maar toch wel een beetje oors als het normaal is. Ja. Sneeuwen dan eindelijk de eerste officiële wedstrijd en hij iepent met 16,66 meter. Dat is heel aardig, maar het gaat in het tweede sprong nog volle beter. Perfect is het nog net, maar hij gaat al oer de 18 meter. 18 meter nieuwtje. Wat een begin. Ja, ongelooflijk. Het is net leeuw. Want met 2 vorige seizoen, dat weet ik gewoon speelt het af en als ik op de eerste wedstrijd kwam, dat weet ik gewoon zo zenuwachtig dat ik net eens normaal functioneren kon. En nou ja, en elke keer na zijn eerste wedstrijd is er wel een beetje zo'n onderbuikgevoel heen. Maar nu klopt het gewoon een keer. Dat jouw gewoon zo'n opluchting, dat is onbeschrijfelijk. Ja, dat is heerlijk. Maar dan lijkt het waar spulbrekker te worden. Een dikke bui komt er door de skansen. En de wedstrijd wordt stil een. En voor Age is het te hopen dat het weer droeg wordt. Want Oost vervalt zijn afstand van het klassement. Maar zijn hoop komt uit, want hij krijgt een tweede sprong. En hij zocht dat Age de vorm weer aardig te pakken had. En in die tweede sprong werd er de stok al stil te klimmen. En hij een fantastisch seizoenevening te gaan van 18,72 meter. Daarmee pleest hij hem als beste junior voor de finale. Boppe verwachting dus, de seizoenstart van Age Hulder. Maar hoe zit het bij de topklassers? De klopjeman is al jaren Bart Helmholt. En de burgemeester liet in zijn eerste sprong al zien dat hij die positie houden wil. Hij bent hier sterk met 90 meter en 69 centimeter. De concurrentie blijft het antwoord schuldig. Dit is Hannes Kerjon van Noord-Burgum. En hij is de tweede topklosser die het oer die sprong van Age Hulder heen komt. Hij noteert 18,84 en pakt daarmee een bronzen medaille. Want het zilver gaat naar Nart Bronsma van het Heidenskip. En hij Bart is hij de enige die het oer de 90 meter komt. 90 meter 16. En de finale bij de jongens is een prooi voor Jan Teerdenauta.
Die komt naar Sontje 46 en pakt zijn eerste dijtitel. En bij de vrouwen bloedt die titel in de familie, want Klaskenauta van Driels wint bij de vrouwen met 14:54. Age Hulder is dan winnaar bij de junioren en in de topklasse kwamen geen verhoringen meer. Bart Helmholt wint en had grote plan voor het nieuwe seizoen. Fysiek jongen moet het een van mijn pieken worden. Ik ben vet en stak zit ongriezelijk 4 voort. En ik dwaar eigenlijk wat te zeggen dat de stak zo 4 ken als dat ik hem wil ha. En daar hak hem al een piek, hak hem op trainen, daar wat hoorn, dan moet een heel dik Nederlands record er nog wel in zitten. Maakt dit een beetje goed van was het verleden hier al een messen met een hast? Ja, dat maakt het echt een heel prettig goed. Ja, echt wel. Ja, voor het gevoel wel. Dus het vertrouwen in de ook wel helemaal. Dus ik doe nou helemaal vol uit te springen, dus ja. Nou, een geslaagde comeback. Ja, helemaal. Prima, ja, perfect. Het is nou 3 weken geleden dat Us Hinder, Dirk Buitenzorg, verhuizen is van Terbond naar Oerterp. Trainster Sjoukje Wagenaar wist het even net meer en nu is Arend tevreden, de man die het beziekje zal om Dirk in het goede spoor te krijgen. Maar hij wilde wel de tijd vernemen, maar ja, wij zijn wel heel nieuwsgierig. Hoe is het nou met Us Dirk? Hij is een beetje de kermis nou geweest en dat had er misschien nog in de holle, de zoekerspin en dat soort dingen, maar dat moet oors, hij moet met zijn werk bezig zijn. Oerterp Arun Wieke. Er wordt traint. Het traint. Dus Dirk is nou bij Arend tevreden. 3 weken is Dirk er nou. Het wie wel even wennen. Nou, dan pakken we hem even. Dan zouden we eens even zien wat er mooi hoort. Kom maar. Ik heb hem dus een paar keer gewerkt. Hij valt met alles mee. Hij is in beste conditie. Hij is heel goed afleveren tussen Sjoukje. Daar is niks op aan te merken. Maar ik bezoek het samen met hem als een puber. Hij doet zijn eigen zin een beetje. En wat er dwam moet, het is in Holland aan het nij. En meen maar dat er het haantje is dat het denkt van ja, maar ik ken het al gewoon. Maar dat is er net. Hij moet luisteren wat er gebeuren moet. Hij is heus wel intelligent. Het dravenkender, daar ben ik heilig van overtuigd. Hij gelukkig. Hij is net dom en hij kan niet draven. Dat betekent dat hij dus wel wat leren kan. Maar dat wisten we al. En hij is alleen nog wat wessig. Maar dat wisten we ik wel. I'm a hard-working man. I wear a steel hard hat. I can ride rope, a hammer and paint. Do things with my hands that most men can't. I can't get ahead no matter how hard I try. I'm getting really... Maar Arend, kunnen we ik wat concreter worden? Kwalificatie misschien, toch nog? Dan moeten we eerst maar even hoe lezen, want daar gaan we dwan. Wolverje had er net zulke beste herinneringen aan. Dus we moeten maar even hoe lezen. Of we met hem naar Grains gaan, snijden hoe een week, snijden hoe 3 weken, of we maar even zien hoe we dat doen. Nou, eerst maar even doen zo, nee. Ja, even lekker in bad. Ja, hij had... je nog wel, hij blaast wel, maar dat moet ik. Ze moeten werken. Werken moeten ze, dan kan ik presteren. En als je net werken, dan kan ik net presteren. Hard working man. Het succesvolle keertstrio Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Daniel Isiger hebben de trainingsbakers verzet. Nadat trainer Thomas van der Meer en coach Erik Seerden ermee ophouden, kwamen de keertjes uit bij een duo uit de korfbalwereld. Sander Hageman en Peter Tolsma moeten nooit parcours op een orenwijze naar nieuwe successen leiden. Look hem goed aan, blijf rug op steen, borst omheen houden. Even balans houden, Marian. En net omvallen. Balans houden, hey. Grote stap achteruit zetten. Achterste knibbel naar de groen, oranje komen en direct stras zetten in een grote stap achteruit. Dan gaat die achterste knibbel, die gaat naar de groen. Anders ik een lunge. Hoe vaak? Ja. 10 keer nog. Ja, rustig gewoon. Poort omheen teken. Goed zo. Ja, gaat prima. Ik vlieg even in Noorderpoortje, lul. En loop die navel in, hè. Yes, net te heeg maar de kont.
Ja, we wisselen. Voeten gestrekt. Get aan een keer nog geen terug. Ik sta hier nou ongeveer, nou wat is het, een uur te zien naar de training. Er is nog geen bal om te pas komen. Vindt ze dat wel leuk? Nou ja, daar hiek ze wel eerst even maar te pakken. Dat vind je natuurlijk wel het minste. Ja, ze willen trainen, ze willen gewoon een soort slaan. Maar goed, dat is nou een deel van de training. Ja, en ik maak het nou gewoon, het kind nou mooi in het oor van Peter gewoon. En dan is mijn bedoeling om ze eens een beetje wurg te krijgen. En ja, je trainen ik had je onderwurgens de bal nog altijd goed eruit zien blauwen. Dat is misschien wel het verschil tussen op size wurgwijze en de bal goed slaan. Of op size wurgwijze en de bal verkeerd rekken en ik het kwijt. Maar te snel worden. En in principe moeten we nou gewoon even flink wurg worden. Dit is ook een stukje coördinatie. In 20 seconden. De hand meer broeken, gaat aan, meer boegen. Fanatiek mooi nemen. En rug opstaan blauwen. Zak je net in elkaar? Keertjes binnen dit, was al mijn harendost, denk ik, net wend. Klopt dat? Dat is inderdaad wel een beetje zo. Natuurlijk in al die jaren is het een beetje een sportwest. Dat het een beetje, nou ja, om het pultje zelf draait, de wedstrijd en daaromheen een paar baltjes slaan. En dan wordt het al gauw leuk. Maar ja, ik denk dat je het volle beter dan kan. Als je het inderdaad echt heel specifiek deel zet. Dus wat de sport doet met het lichaam, wat het vreegt van het lichaam en daar heel specifiek een training van bedenken. Van nou heel januari ben ik dus alleen nog maar het partuur van der Bos bezig geweest. En zij stonden wel hier voor. En dat is natuurlijk volle leuker om uit te trainen. En dat is de eerste meest kijk nog van Oetsjoegen, maar van wat ben we al eens ontwan. En nou ja, ze zeggen denk ik direct het nuttig ik wel van in. En dan gaan ze er vol in. En dat is het mooiste. Ik zit het nou dit is ja en ik denk nou, ik weet net altijd wat van der Bos is. Ja, het is even wennen, maar het is een heel andere manier van trainen. En ja, heel iets nice. Leuke uitdaging en ze houden er ook een prot op plezier om. Ze hebben het eigenlijk gewoon vanuit de sport. Aan zich, hè? Net alleen het keertsen, maar gewoon alle sporten een beetje bij elkaar. Je moet er fit opstaan en dan benaderen het keertsen dan vanuit de fitheid. Nou, dat is ook zelfs jongen. Het is gewoon een jelle traject hier van tevoren. Ik. Ja, maar al die verschillende oefeningen, conditie, balansoefening bezig wezen. Dan pas maar de bal beginnen. Ja, dat weer hier in je vol weer het helemaal los. En dan winnen we vanaf het begin maar de warming up met de bal bezig. Je komt op een keertstraining en je bent een oeren wandelen en dan krijg je net een keertbaltje jongen. Nee. Kies toch wel gek door een keertje man. Ja jongen, het is hartstikke gek. Ik zei het ook wel eens in Sander van we kunnen nog hard worden met de bal, maar ja, het trajectief vind ik wel lang. Hè? We hebben in het verleden hebben net raar getraind, we hebben prijzen gewonnen, dus bezit ik wel dat we wel op een goede waai winnen. En zij hebben daar wat andere dingen bij instutsen, eigenlijk een heel soort andere dingen. Hè. Teken ik al zei op conditie en op het balans en dat soort dingen. Maar via ja, we hebben wel ongeveer van, we moeten wel daar op nog steeds het keersen natuurlijk. Ik bedoel, dat kunnen we net vieren. En ik vind het algemeen, dat keersen algemeen toch wel wat individualistisch en egoïstisch insteld is. Het gaat meer hun eigen ego, wat ik het zeggen, maar wel een eigen belang. En je moet puur een teambelang denken. Maar als je resultaat hebt willen naar ter beneden denken, dat is winnen. En dan mag je zelf voortcijferen in het moment waar het nodig is. En dan mag ik blind vertrouwen op een coach wie steert, omdat je daar elke keer op praten en afspraken moet maken. De onpak van het duo Peter Tolsma en Sander Hageman met lierde daar een piek in de mannen dat het er echt aan docht. Want fjouweren hele mannen pieken, dat kan net, zo ze beide mannen. En dus maait alweer wel wat letter in vorm wezen, in topvorm wezen. Juster in Sint-Anne hier het parcours, daar liep wel totaal geen hinder van. Door de hele dag kregen ze maar 3 boordjes in. Dit is de finale. Tjen Hendrik Tolsma, René Anema en Thomas van Zuiden. Tolsma die verrast hier Daniel Iziger nog even in het achterperk, maar een zitbal. Maar het parcours van Gert-Anne van der Bos die dan al voor mij skinnen 4 weersten. Het wordt 6 gelijk en dan mag Tolsma op een nij opslaan. Vrienden Wieke in Frencher gaat nog even mis met het parcours van Van der Bos. Maar juster weer er in Sint-Anne de eerste oerwinning, want daar is de boeteslag van Hendrik Tolsma. En dat betekent dat het parcours van Gert-Anne van der Bos de eerste oerwinning pakt en nou al een enorme afstand het tot de rest. Ja, nou, daar hebben wij natuurlijk lak om vanzelf, want wij willen wel graag de beste blijven natuurlijk. Dus ja, daarom ben wij dit paard ingegaan. En nou, zien dat we toch de afstand harder kennen. Ja, en ons de sport op deze manje. Nou, daar eens een keer vanzelfs we zien naar het Frieskenijs in Joert. Van nou nog een hele gezellige jong. Dag.